De kerklok slag 7 uur Toen Elias zich in het Schoot water van de Maas stortte een kind in zijn armen, dat iedereen alvoor verloren had beschouwd, terwijl de gegraveerde symbolen op het oude artefact aan de overglooiden als smolende kolen, eindelijk bevrijd van de ketenen die hen tientallen jaren hadden gebind. 3 weken voor dat moment van verlossing schilderde de herfst de bladeren van Zuid-Limburg in gouden tinten. Die werden weerspiegeld op het kalme oppervlak van de rivier. Elias was 5 uur ochtends opgestaan, zoals hij altijd deed sinds zijn terugkeer van de oorlog in Afghanistan 5 jaar geleden. Het ochtendritueel was heilig: zwarte koffie, boterhammen, zonder boter en een wandeling naar de oever van de Maas, waar hij wist voordat de wereld wakker werd en de rivier zijn rust verloor. Op die specifieke ochtend hing een ongewone mist over het water, waardoor spookachtige vormen ontstonden die leken te dansen tussen de rietstengies. Elias merkte het op, maar gaf er geen betekenis aan. Hij was gewend aan de krillen van het Nederlandse klimaat. Hij droeg zijn versleten wiskistje en de bamboe enkel die van zijn grootvader was geweest. Een Portugees immigrant die als jongeman naar Nederland was gekomen, met alleen maar verhalen van de zee en een onwrikbaar geloof in de goedheid van het water. De veteraan koos zijn gebruikelijke stek vlakbij de bocht, waar de rivier een kleine, door wilgen beschermde inham vormde. Daar ving hij de beste vissen, ver weg van de toeristen en de zondagse vissers, die de meer toegankelijke overs bevolkten. Terwijl hij zijn aas klaarmaakte, werd zijn blik getrokken door iets dat half in de modder was begraven, waar de stroming takken en puin had afgezet, dat door de recente regen was meegekomen. Op het eerste gezicht leek het gewoon een andere boomstam, maar er was iets in de vorm dat niet paste bij de organische patronen van de natuur. Elias naderde voorzichtig, wankelend op de glibberige stenen. Het object was gedeeltelijk van metaal, bedekt met een groene aanslag die sprak van tientallen jaren onder water. Nog intrigerender waren de roestige kettingen die het omsloten, niet willekeurig, maar doelbewust, alsof iemand het had proberen gevangen te houden op de bodem van de rivier. Aan de kettingen bungelden kleine stroken gelooid, leer in de stroom als dorre bladeren. Toen Elias zich boog om het beter te bekijken, zag hij dat er symbolen op waren gegraveerd. Ze leken niet op Amerikaanse Indianen, noch op Europese. Het was iets anders, ouder, meer onthutsend. Toen hij het aanraakte, veranderde alles. De kou die door zijn armen schoot kwam niet van het ijskoude water, maar van iets diepers, iets primordiaals. Zijn oren werden gevuld met een dof drukken, alsof hij in diepe wateren dook. En toen kwamen de visioenen. Snelle, gefragmenteerde flitsen, als stukjes van een oude film die op hoge snelheid werd afgespeeld. Een hut in brand, een vrouw met donker haar die een naam schreeuwde, die hij niet kon onderscheiden. Een kind, een jongen of een meisje, hij kon het niet zeggen, dat in donker water viel, met wanhopig spartelende armen, voordat het onder de oppervlakte verdween. En als laatste, duidelijker dan de rest, het gezicht van een man met waanzinnige ogen, die iets mompelde in een taal die Elias niet herkende, terwijl hij hetzelfde object in het water van de Maas liet zinken. De veteraan trok zijn hand terug, alsof hij gloeiend heet ijzer had aangeraakt. Zijn hart bonkte onregelmatig en hij moest op een nabijgelegen steen gaan zitten om zijn evenwicht te herstellen. Tijdens de oorlog had hij situaties meegemaakt die zijn geestelijke gezondheid tot het uiterste hadden beproefd, maar niets kon worden vergeleken met de verontrustende helderheid van die beelden. Het waren geen dromen of hallucinaties, het waren herinneringen. Maar niet de zijne. In lange tijd bestudeerde Elias het artefact, verdeeld tussen de drang om het daar te laten liggen en een groeiende nieuwsgierigheid
die leek te komen van een zeer diep gelegen plek in zijn ziel. Was iets vertrouwds aan die visioenen, iets dat resoneerde met de slapeloze nachten die hij sinds de oorlog had doorgebracht, toen de spoken uit het verleden zijn dromen bezochten. Misschien voelde hij zich daarom gedwongen om te begrijpen wat er aan de hand was. Hij besloot te proberen het uit de modder te halen. Het object verzette zich meer dan het zou moeten doen voor iets van zijn grootte. Het was alsof de rivier zelf aarzelde om het los te laten, alsof het water wist dat sommige geheimen begraven moesten blijven. Helaas moest een stevige tak gebruiken als hefboom en al zijn kracht gebruiken, die zijn door de leeftijd verstijfde spieren nog konden opbrengen. Toen het eindelijk loskwam, kwam het met een wolk van donkere modder, die het water meters rondom troebel maakte. Bevrijd van de ketenen onthulde het artefact zijn ware aard. Het was een metalen kistje, niet groter dan een dik boek, bedekt met gegraveerde symbolen die zich over het hele oppervlak uitstrekten. De kettingen waren niet alleen eromheen gewikkeld, ze waren aan het metaal vastgelast, alsof ze samen met het object waren gesmeed. De leren stroken bevatten meer symbolen, sommige herhaalden die van de kist, andere waren compleet anders en vormden patronen, die suggereerden dat er sprake was van een soort ritueel of betovering. Helaas nam zijn vondst mee naar huis, een kleine houten hut die hij in de buurt van de rivier had gehuurd, ver genoeg van de stad om de eenzaamheid te garanderen, die zijn gekwetste ziel nodig had. Daar in het licht van de keukenlamp onderzocht hij het object zorgvuldiger. De symbolen leken te veranderen, afhankelijk van de hoek van het licht, waardoor schaduwen ontstonden die onmogelijke vormen suggereerden. Er was iets hypnotiserends aan die patronen, iets dat hem het gevoel gaf de tijd te verliezen. Pas toen de opkomende zon door de gordijnen begon te filteren, realiseerde Helaas zich dat hij de hele nacht had doorgebracht met het bestuderen van de kist, en toen merkte hij de eerste verandering op. Buiten waren de vogels begonnen aan hun ochtendconcert, maar er klopte iets niet. Het waren niet de gebruikelijke geluiden, vrolijk, gevarieerd, vol leven. Het was een repetitief patroon, alsof alle vogels dezelfde melodie zongen. Helaas ging naar buiten om te kijken en vond tientallen kraaien die op de takken rond zijn hut zaten, allemaal naar zijn huis gericht, allemaal in absolute stilte. Ze observeerden alleen maar. Toen hij op het balkon verscheen, stegen de kraaien tegelijkertijd op, waardoor een zwarte wolk ontstond die de opkomende zon even verduisterde. Daarna keerde de rust terug, de gewone vogels hervatten hun gezang, de wind wiegde de bladeren op natuurlijke wijze, alsof er niets gebeurd was, maar Helaas wist dat er iets veranderd was. Hij voelde het in zijn botten, dezelfde intuïtie die hem in leven had gehouden tijdens de gevechten in het Midden-Oosten. Hij had iets wakker gemaakt dat had moeten blijven slapen. De dagen die volgden brachten een reeks gebeurtenissen die afzonderlijk beschouwd als toeval konden worden verklaard, maar samen vormden ze een patroon dat Helaas steeds onrustiger maakte. Eerst waren het de dieren. Martha Jansen, die de enige buurtwinkel in het kleine dorpje Rivierdal runde, vertelde dat haar katten onrustig waren geworden en weigerden in de buurt van de ramen te komen, die uitkeken op de Maas. De honden in de buurt huilden elke nacht, tussen 2 en 3 uur 's morgens, altijd in dezelfde richting, het stuk van de Maas waar Helaas het artefact had gevonden. Daarna kwamen de dromen. Tijdens zijn wekelijkse bezoek aan de kleine markt hoorde Helaas gefragmenteerde gesprekken die hem het bloed in de aderen deden stollen. Beth de Vries, de bibliothecaresse, sprak met een andere vrouw over een terugkerende nachtmerrie. Een vrouw met donker haar, die om hulp schreeuwde in een brandende hut.
De dominee van de protestantse kerk, dominee, koopmans, vertrouwde in parochiaan toe, dat hij visioenen had van een kind dat verdronk, altijd hetzelfde kind, altijd op dezelfde donkere, diepe plek. Het waren dezelfde beelden, die Elias had ervaren, toen hij het artefact aanraakte. Maar nu leken ze zich, als een stille infectie door de gemeenschap te verspreiden. Het meest verontrustende aspect was echter het gedrag van de rivier zelf. Jan de Graaf, die al meer dan 20 jaar de gemeentelijke reinigingsdienst leidde, meldde iets dat elke rationele verklaring tartte. Boomstammen en afval werden stroomopwaarts gesleurd, tegen de natuurlijke stroming in. De lokale autoriteiten schreven het fenomeen toe aan veranderingen in de luchtdruk of aan een tijdelijke verstoring van de stroom, maar Jan wist dat dat geen zin had. In 20 jaar werken aan de overs van de Maas had hij zoiets nog nooit gezien. Het was tijdens zijn derde nacht met het artefact thuis dat Elias begreep dat hij geen beslissing langer kon uitstellen. De visioenen werden intenser, scherper. Nu zag hij niet alleen fragmenten, maar hele sequenties. De vrouw met donker haar had een naam, Sarah. Het kind was een jongen, niet ouder dan 8 jaar, en heette Benjamin. De man met de waanzinnige ogen was Marcus, de echtgenoot van Sarah, en er was iets diep mis met zijn verstand. In de meest recente visioenen zag Elias Marcus iets ontdekken dat leek op een voorouderlijk ritueel, iets dat hij in oude boeken of vergeten manuscripten had gevonden. Er was een toenemende obsessie met macht, met controle over krachten die hij niet begreep. De brandende hut was het resultaat van een experiment dat mislukte. Sarah stierf, terwijl ze probeerde Benjamin te redden, die vervolgens verdronk in de rivier toen hij probeerde te ontsnappen aan de vlammen. Maar het meest verontrustende was de ontdekking dat Marcus overleefde en dat hij overmand door wroeging en waanzin had geprobeerd te verzegelen wat hij had gedaan, het artefact, dat hij besefte de bron van zijn krachten en zijn ongeluk was, op de bodem van de Maas gevangen te houden. De stromen waren niet alleen fysiek, ze waren een spirituele band, die niet alleen het object, maar ook de geesten van de scène, die eronder leden gevangen hielden. Elias realiseerde zich dat hij door het artefact uit de rivier te halen iets had bevrijd, dat Marcus had probeerd te betegelen. De visioenen waren geen willekeurige herinneringen, het waren hulpgeroepen. Sarah en Benjamin waren nog steeds aan dat object verbonden en hun toenemende onrust beïnvloedde de hele gemeenschap. Op de ochtend van de 4e dag nam Elias een beslissing die alles zou veranderen. In plaats van te proberen het artefact terug in de rivier te gooien of het aan de autoriteiten over te dragen, besloot hij antwoorden te zoeken. Als er een manier was om die kracht te verzegelen, moest er ook een manier zijn om het op de juiste manier te bevrijden. Zijn eerste stop was de bibliotheek van Rivierdal, waar Beth de Vries een bescheiden collectie lokale boeken en historische documenten beheerde. Beth was een vrouw van een jaar of 50, met grijs haar in een streng nokje, maar vriendelijke ogen, die een nieuwsgierige intelligentie en een bereidheid om te helpen onthulden. Elias begroette ze hem toen hij die ochtend de bibliotheek binnenkwam. Wat een verrassing om je hier te zien. Ben je op zoek naar iets specifieks? Informatie over de geschiedenis van de regio, antwoordde hij, en probeerde nonchalant te klinken. Vooral over families die in de afgelopen decennia in de buurt van de rivier woonden. Beth glimlachte duidelijk tevreden met een interessant project. Je bent aan het juiste adres.
We hebben een hele sectie gewijd aan de lokale geschiedenis, inclusief eigendomsregisters, oude overlijdensberichten en enkele familiestambomen die oudere inwoners door de jaren heen hebben geschonken. Ze leidden hem naar een kleine, maar goed georganiseerde sectie aan de achterkant van de bibliotheek. Een specifieke periode, Ilaus aarzelde. Hoe moest hij uitleggen dat hij op zoek was naar informatie over gebeurtenissen die hij in visioenen had gezien? Ik ben geïnteresseerd in families die mogelijk in de buurt van de bocht van de rivier hebben gewoond, waar ik meestal vis. Dat gebied heeft een interessant verhaal, merkte Beth op, en haalde enkele boeken uit de planken. Er was een periode waarin verschillende eigendommen daar snel van eigenaar veranderden. Sommige mensen zeiden dat het land problematisch was. Ze pauzeerden, alsof ze overwoog of ze verder moest gaan. Er was eigenlijk een tragisch incident aan het eind van de jaren 70. En familie, laat me eens kijken of ik de gegevens kan vinden. Terwijl Beth door de archieven zocht, voelde Ilaus zijn hart sneller kloppen. De puzzelstukjes vielen op hun plaats, maar een deel van hem vreesde wat hij zou ontdekken. Hier is het, zei Beth uiteindelijk, en legde een vergeeld dossier op de tafel. Familie Marcus, Sarah en Benjamin woonden in het aan de oever van de rivier tussen Nili Sidimenen en Fatimenen. Was een brand. Sarah en Benjamin stierven, Marcus verdween. Zijn lichaam is nooit gevonden. Ilaus' handen trilden lichtjes, terwijl hij door de documenten bladerde. Daar waren de foto's die exact overeenkwamen met de mensen uit zijn visioenen. Sarah, met haar donkere haar en vriendelijke glimlach. Benjamin, een 8-jarige jongen met nieuwsgierige ogen en een afgebroken voortand. En Marcus, die op de officiële foto's er normaal uitzag, maar wiens blik al iets verontrustends droeg, een intensiteit die niet bij dat gewone gezicht paste. Is er meer over Marcus? Vroeg Ilaus, over wat hij deed, zijn interesses. Beth raadpleegde haar aantekeningen. Volgens de buren uit die tijd was hij excentriek. Hij bracht veel tijd door met het bestuderen van boeken over lokale geschiedenis, vooral over de inheemse stammen die in de regio woonden, voor de Europese kolonisten. Sommige mensen zeiden dat hij een bijzondere obsessie had voor oude rituelen en spirituele praktijken. Ilaus voelde een rilling over zijn rug lopen. Rituelen, blijkbaar geloofde hij dat bepaalde voorwerpen en plaatsen spirituele krachten bezaten. Er gingen geruchten dat hij probeerde te communiceren met krachten die hij niet begreep. Beth verlaagde haar stem, alsof ze een geheim deelde. Natuurlijk zijn dit slechts speculaties, maar na de brand melden verschillende mensen vreemde ervaringen in de regio, levendige dromen, ongewoon gedrag van dieren, onverklaarbare veranderingen in de waterloop van de Maas. Het patroon openbaarde zich met kristalheldere duidelijkheid. Marcus had iets machtigs ontdekt of geschapen, iets dat de fysieke wereld verbond met spirituele dimensies. Zijn obsessie had het leven van zijn familie en blijkbaar zijn eigen geestelijke gezondheid gekost. Het artefact was zowel een geleider als een gevangenis. Het kanaliseerde spirituele energieën, maar hield ook gevangen degenen die door zijn kracht waren getroffen. Beth, zei Ilaus voorzichtig, je noemde dat mensen vreemde ervaringen melden. Gebeurt dat nog steeds? Zij keek hem nieuwsgierig aan. Waarom vraag je dat?
Heb je zelf iets ongewoons gemerkt? Ilaus besloot gedeeltelijk eerlijk te zijn. Enig ongewoon gedrag van dieren, mensen die over levendige dromen praten. Ik was benieuwd of er een historisch patroon was. Beth knikte bedachtzaam af en toe zijn er uitbarstingen van activiteit. Om de paar jaar gedurende een paar weken melden mensen soortgelijke verschijnselen als in nieuws. Daarna keert alles terug naar normaal, alsof iets weer in slaap valt. Dit bevestigde Ilaus vermoeden. Het artefact oefende periodiek zijn invloed uit. Misschien wanneer de spirituele of omgevingsomstandigheden gunstig waren, maar het verwijderen ervan uit de maas had een andere, intensere situatie gecreëerd. Zonder de stromingen die het ondergedompeld hielden, verspreidde zijn energie zich vrij door de gemeenschap. Die avond keerde Ilaus terug naar zijn hut, met een duidelijker begrip van zijn situatie, maar ook met een verantwoordelijkheid die zwaar op zijn schouders drukte. Het was niet alleen een kwestie van het artefact terug in de maas te plaatsen, dat zou alleen maar de cyclus opnieuw starten. Hij moest een manier vinden om Sarah en Benjamin te bevrijden, hun zielen vrede te laten vinden en tegelijkertijd de kracht van het object te neutraliseren, zodat het geen lijden meer kon veroorzaken. Zittend aan de keukentafel, het artefact beschouwende in het licht van de lamp, dacht Ilaus na over zijn eigen reis. De oorlog had hem geleerd over verlies, over schuld, over het dragen van het gewicht van beslissingen die andere levens beïnvloeden. Hij was teruggekeerd uit Afghanistan, niet alleen fysiek, maar ook geestelijk gewond, de geesten dragend van kameraden die hij niet had kunnen redden, en burgers die hij had moeten achterlaten. Misschien was het daarom dat de gevangen zielen in dat artefact in hem een ontvanger hadden gevonden. Ze herkenden in Ilaus iemand die verlies begreep, iemand die zijn eigen spirituele gevangenissen droeg. Sarah, mompelde hij tot het stille object. Benjamin, ik begrijp dat jullie hulp nodig hebben, maar ik moet weten hoe ik jullie kan helpen. De visioenen die nacht kwamen, waren anders dan de vorige. In plaats van gefragmenteerde flitsen van terreur en dood, zag Ilaus momenten van leven. Sarah, die voor Benjamin zong voor het slapen gaan, Marcus in de eerste dagen van zijn huwelijk, toen hij nog vriendelijk en liefdevol was, het gezin dat op zondagmiddag picknickte aan de oever van de Maas. Maar er waren ook instructies, alsof Sarah iets specifieks probeerde te communiceren. Beelden van een bepaalde plek in de Maas, niet waar Ilaus het artefact had gevonden, maar een paar kilometer stroomopwaarts, waar het water dieper en kalmer was. Er was iets speciaals aan die plek, een configuratie van rotsen die een natuurlijk patroon vormden, een gebied waar het maanlicht op een bijzondere manier weerspiegelde. Ilaus werd wakker met de zekerheid dat Sarah probeerde hem te laten zien waar een soort bevrijdingsritueel moest plaatsvinden, maar hij wist nog niet precies wat hij moest doen als hij daar aankwam. Het antwoord kwam uit een onverwachte bron. De volgende ochtend, terwijl Ilaus ontbeet in het kleine restaurant van het dorp, een gewoonte die hij had ontwikkeld om enig contact met de gemeenschap te houden, werd hij aangesproken door een oude vrouw die hij niet meteen herkende. Ze was klein en gebogen door de leeftijd, met wit haar dat in een gekleurde doek was geknoopt, en ogen die, ondanks haar hoge leeftijd, schitterden van intelligentie en vastberadenheid. Je bent de man die in het huisje woont bij de bocht van de Maas, zei ze zonder omhaal,
voor hem neerzettend, zonder uitnodiging af te wachten. Helaas knikte voorzichtig. Dat ben ik, en u bent, Margaret Craveer, antwoordde ze, en helaas merkte meteen die inheems achtergrond op in de naam. Mijn overgrootmoeder behoorde tot de Kalapuya-stam, die hier leefde voor de kolonisten. Sommige tradities zijn in de familie bewaard gebleven, waaronder de gevoeligheid voor. Margaret glimlachte, een glimlach die decennia van wijsheid en ervaring droeg. Jongeman, ik kan voelen wat voor last u draagt, niet alleen van uw oorlog, maar iets recenters, dat u bij de Maas vond. Er was geen reden om te ontkennen. Als Margaret echt spirituele gevoeligheid bezat, wist ze al veel meer dan hij kon verbergen. Hoe weet u dat? De dieren spreken, met wie weet te luisteren. De wind draagt boodschappen voor wie oren heeft om te horen. En sommige verloren zielen schreeuwen zo hard dat het onmogelijk is ze te negeren. Margaret boog zich voorover. U hebt de kist van Marcus gevonden. Izzy helaas voelde een last van zijn schouders vallen. Eindelijk iemand die de situatie begreep, zonder dat hij iets hoefde uit te leggen of te bewijzen. U weet van Marcus, mijn overgrootmoeder vertelde me verhalen over blanke mannen die probeerden krachten te stelen die hun niet toekwamen. Marcus was er een van. Hij vond heilige artefacten, oude teksten, probeerde kennis te gebruiken waar generaties shamanen over deden om te begrijpen. Het resultaat was voorspelbaar: verwoesting, dood, gevangen zielen, tussen werelden. Kunt u hen helpen? Sarah en Benjamin. Margaret bestudeerde zijn gezicht lange tijd. Ik kan, maar niet alleen. Geestelijke bevrijding vereist 2 elementen: voor ouderlijke kennis en een zuiver hart. Ik heb het eerste, maar mijn leeftijd en mijn eigen last van jaren weerhouden me ervan om de nodige energie te kanaliseren. U heeft het tweede, een hart dat verlies kent, maar zich niet heeft laten verharden door bitterheid. Ze pauzeerde, zodat de woorden in Ila's geest konden doordringen. De vraag is: bent u bereid uw eigen geestelijke rust op het spel te zetten om de zielen van vreemden te bevrijden? Ila's aarzelde niet. Jarenlang had hij gezocht naar een manier om betekenis te geven aan het lijden dat hij sinds de oorlog met zich meedroeg. Misschien was dit wel de kans die hij onbewust zocht. Ik ben het. Margaret glimlachte opnieuw, deze keer instemmend. Dan ontmoeten wij elkaar vanavond bij volle maan op de plek die Sarah u probeerde te laten zien. Neem het artefact mee, maar neem ook moed mee. Wat we gaan doen vereist dat u niet alleen het lijden van Sarah en Benjamin onder ogen ziet, maar ook uw eigen. Voor wie deze verhalen van mysterie en menselijke overwinning heeft gevolgd, is het zeker de moeite waard om je te abonneren op het kanaal om dergelijke verslagen te blijven ontvangen die de gebieden verkennen waar het onverklaarbare de menselijke compassie ontmoet. Die nacht onder het zilveren licht van de volle maan ontmoeten Elias en Margaret elkaar op de plek die in de visioenen was verschenen. Het was precies zoals Sarah had laten zien, een stuk van de rivier waar het water dieper en kalmer was, omringd door een natuurlijke formatie van rotsen die bijna een perfecte cirkel vormden. Het maanlicht weerspiegelde zich op het wateroppervlak en creëerde patronen die leken te pulseren met een eigen leven. Margaret
had verschillende voorwerpen meegebracht, gedroogde kruiden, kleine kristallen, die zachtjes in het donker schitterden, en een leren trommel, die van haar overgrootmoeder was geweest. De voorwerpen zijn slechts hulpmiddelen, legde ze uit, terwijl ze alles in een specifiek patroon rond de cirkel van rotsen arrangeerde. De echte kracht komt van de intentie, van de compassie, van de oprechte wil om te helpen. Helaas legde het artefact in het midden van de cirkel. Onmiddellijk begonnen de symbolen die erin gegraveerd waren, in zwak licht uit te stralen, als gloeiende kolen bedekt met as. De temperatuur rond hen daalde met enkele graden, en helaas kon zijn eigen adem zien, als wolkjes damp in de nachtelijke lucht. Ze zijn hier, mompelde Margaret, en begon langzaam en hypnotisch op de trommel te slaan. Sarah, Benjamin, ze kunnen onze aanwezigheid voelen. De visioenen die volgden waren anders dan alle voorgaande. In plaats van chaotische fragmenten, ervoer helaas het compleet verhaal, alsof hij de gebeurtenissen in de eerste persoon beleefde. Hij zag Marcos zoals hij was geweest, voordat de obsessie hem had verzwolgen. Een vriendelijke man, geschiedenisleraar op een lokale school, gefascineerd door de inheemse culturen van de regio. Zijn onderzoek was onschuldig begonnen, gedreven door academische nieuwsgierigheid en respect voor ouderlijke tradities. Maar geleidelijk aan, naarmate hij oude teksten en artefacten ontdekte, veranderde zijn motivatie van begrip naar bezit. Het artefact dat helaas vasthield was door Marcos ontdekt tijdens een illegale opgraving op heilige grond. Het was een voorwerp van echte kracht, gecreëerd door voorouderlijke shamanen om communicatie met de geestenwereld te vergemakkelijken. Maar het gebruik ervan vereiste niet alleen technische kennis, maar ook zuiverheid van intentie en jarenlange geestelijke voorbereiding, elementen die Marcos niet bezat. Zijn eerste ervaringen leken succesvol. Hij kon contact maken met geesten, ontving visioenen van gebeurtenissen ver weg en leek zelfs het gedrag van dieren en de plaatselijke weersomstandigheden te kunnen beïnvloeden. Sarah, aanvankelijk sceptisch, begon te geloven toen ze onmiskenbare bewijzen zag van de groeiende krachten van haar man, maar macht zonder wijsheid is altijd gevaarlijk. Marcos werd verslaafd aan de energieën die hij kon kanaliseren, steeds roekelozer in zijn experimenten. Hij begon complexere rituelen te proberen, krachten op te roepen die hij niet begreep. Het huis werd gevuld met een duistere energie die de hele familie beïnvloedde. Benjamin kreeg nachtmerries, Sarah ontwikkelde een constante angst. Dieren weigerden zich in de buurt van het huis te begeven. De uiteindelijke tragedie vond plaats toen Marcos een ritueel van transcendentie probeerde in de overtuiging dat hij het artefact kon gebruiken om zijn familie tot een hogere geestelijke staat te verheffen. Wat hij in plaats daarvan deed, was een portaal tussen dimensies openen, waardoor energieën vrijkwamen die hij niet kon beheersen. De daaropvolgende brand was geen toeval, het was het resultaat van de botsing tussen geestelijke krachten en de fysieke wereld. Sarah stierf, terwijl ze probeerde Benjamin te beschermen tegen het vuur en de entiteiten die Marcos onbedoeld had opgeroepen.
Benjamin verdronk in de rivier toen hij probeerde te ontsnappen, maar zijn ziel bleef op het moment van zijn dood aan het artefact vastzitten, net als die van Sarah. Marcus, overmand door angst en schuld, probeerde te herstellen wat hij had gedaan. Hij smeedde geestelijke ketens rond het artefact en gooide het in de rivier in de overtuiging dat het stromende water de energie ervan kon verspreiden. Deels werkte het. Het voorwerp werd in de diepte van de Maas vastgehouden en de zielen van Sarah en Benjamin raakten in een soort geestelijke winterslaap. Maar ze waren niet vrij, ze bleven gevangen, wachtend op iemand die het bevrijdingsritueel dat Marcus had geprobeerd, maar niet had kunnen voltooien, kon voltooien. Nu begrijpt u het, zei Margaret, haar stem vermengd met het geluid van de trommel en het gemurmel van het water. Sarah en Benjamin zijn niet dood in de traditionele zin, maar ze leven ook niet. Ze bestaan in een tussenstaat, bewust, maar niet in staat om verder te gaan. Om hen te bevrijden, moet u de rol opnemen die Marcus had moeten spelen. De brug tussen werelden zijn, hun zielen, de weg naar de vrede laten vinden. Elias voelde de last van de verantwoordelijkheid, maar ook in helderheid die hij jaren niet had ervaren. Tijdens de oorlog had hij zich machteloos gevoeld tegenover het lijden om hem heen. Hier, eindelijk, was er iets wat hij kon doen, in echt verschil maken. Hoe? Je moet bereid zijn om tijdelijk hun pijn te dragen, hun dood als de jouwe te ervaren, en die ervaringen vervolgens bewust los te laten, zodat de zielen hun natuurlijke kant kunnen gaan. Het is een gevaarlijk proces. Sommigen die het probeerden, zijn vast komen te zitten in hetzelfde tussenrijk dat ze wilden oplossen. Elias keek naar het artefact, waarvan de symbolen nu intens fel gloeiden, reagerend op de nabijheid van de geesten die het herbergde. Hij kon Sarah en Benjamin voelen, hun aanwezigheid net zo echt als die van Margaret naast hem. Ze wachten vertrouwend op hem om te doen wat niemand anders had kunnen doen. Ik ben klaar. Wat volgde was de meest intense ervaring uit Elias' leven. Margaret versterkte het ritme van de trommel en de wereld om hen heen begon te vervagen. Elias voelde zich in het artefact gezogen naar de tussenruimte waar Sarah en Benjamin al tientallen jaren gevangen zaten. De kerkklok luidde nog steeds zijn 7 ochtendklanken. Maar ze markeerden niet langer alleen de tijd. Ze vierden elke nieuwe dag als een kans op verlossing, elke zonsopgang als een kans om het verschil te maken in iemands leven. Elk moment als een kostbaar geschenk dat zowel de levenden als degenen die naar rustiger wateren waren gevaren eer aandeed. Uiteindelijk begreep Elias dat het ware mysterie niet het artefact of zijn bovennatuurlijke krachten was geweest. Het mysterie lag in het menselijk vermogen om lijden om te zetten in mededogen, isolement in gemeenschap en wanhoop in hoop. Het was een mysterie dat niet opgelost hoefde te worden, maar gewoon beleefd, dag na dag, in een opeenvolging van kleine daden van vriendelijkheid, die samen in leven van betekenis en doel vormen. En in het kalme water van de Maas, de wand in de gehemel, erboven spiegelend, bleef die waarheid stromen, eeuwig en vernieuwend, dagend,
de belofte dat elke verloren ziel zijn weg terug naar huis kan vinden.